Goedemorgen. Goedemorgen. En wat we aan het doen zijn? Wachten. Wachten. We zijn er heel goed in. Geworden? Ja. Ik wacht al heel lang. Wachten. Waar ben je op aan het wachten? Op dit moment ben ik aan het wachten totdat ik telefoon krijg. Want dan vertrekt Ali uit Banjul. En dan pikt hij ons op en dan gaan we naar Goedje. Ik wacht voornamelijk op koffie. En tijdens dat wachten, wachten we ook nog op koffie. Nee, dat niet eens, want ik heb de koffie nog niet eens kunnen bestellen, want er is gewoon geen bediening. En die kan ik ook niet vinden trouwens. Dus wachten. Maar daar zijn we goed in. Toch? Wel. Oh, er loopt iemand. Oh jezus, echt wel. Ja, kijk achter je. Waarom is de schoonmaak niet? Je kan toch ook wel koffie zetten, of niet? Nee, ik denk het niet. Moet ik het allemaal zelf doen? Ja, we kunnen ook water uit de tas pakken. Ja. Nou, dan wachten we nog even. Ja. Bloody heten. Ja. Maar we hebben wel even Ellen gezien, dat was wel leuk. Dat was wel leuk. Dus. Maar dan weer vroeg uitgevoerd. Ja. Zeker. Nou ja. Moet maar zien. En anders dan moeten we straks maar... kopen bij een kraampje of zo. Zeg, dat is niet zo zielig. Koffie bij een kraampje is hartstikke lekker, man. Gadverdamme, dat is die Café Touba. Nou, ah, die lekker. Nee, die is niet lekker. Dat is echt een... Nou, we gaan proberen koffie te scoren, ja? Gaan we doen. Okay. Jon is er flauw van. Dus is die van binnen. Die gaat koffie vragen. Oh, kom zo weer aan. Is het gelukt? Tada, gelukt. Echt waar. Koffie we, in de maak. We zitten hier ook nog maar een half uur. Hè? Het valt ook niet op, want het is zo druk. Kijken, ja. Het is zo druk, het valt ook niet op. Maar goed, koffie in de maak. Ja. En dan hopen dat we richting Goedjoen gaan. Ja, dat hoop ik wel. Oh kom, we kunnen met z'n tweeën zijn. Jezus, ik heb wel een bad hair day. Hè? Een beetje pluizig hoofdje. Dat krijg je met het weer hier. Ja, nou, ik zal er even doen. Doe maar weer straks verder. Zeg maar. Ja. Gambian maybe time. It's always Gambian maybe time. De een zit nog bij de tandarts. De ander zit nog ergens vast bij een rechtbank of zo. Dus, wij waren in ieder geval up and running en op tijd en alles goed geregeld. Maar... ja, ik ben er zo blij mee. Ja, maar dat geeft niet. Dat is niet erg. Dat geeft niet, daar ben je aan in dit land. Zo gaat het hier altijd. Dus misschien over een uur of twee of zo. Nou, gelukkig weten we nou waar we koffie moeten krijgen. Koffie. Ja, dat wordt nog heel wat koffie voordat we überhaupt weggaan. Dat denk ik. Ik had mijn boek mee moeten nemen. Nou ja, doe maar weer. Ga even een spelletje doen of zo, op mijn telefoon. Genieten van het heerlijke uitzicht. Aan de snelweg. Hé, hey, maar waar zit je nou aan de snelweg met palmbomen, hè? Nou, echt, dat bedoel ik. Wat wil je nou nog meer? Hé, hey, het regende vanochtend, dus ik van net, kan lang van net? Ja, zo net wou zo. Vanochtend. Dus zolang er geen regen is. Proberen we het er maar weer mee. Ja hoor. We zitten nog te wachten. Ja. Wat zei je ook alweer? Ik ben al lang blij dat het niet... regen. Ja. En niet een beetje. Nee. Kijk, als het dan ook regent. Ja. Maar gelukkig duurt het allemaal niet zo lang vandaag, hè? En ik denk, omdat het nu regent, dat het hele feest überhaupt niet doorgaat. Nee, nou, de
spullen sowieso niet, want dat gaat niet. Nee, maar als het regent zoals dit, stoppen Gambianen over het algemeen ook hun auto. Nou ja. We hebben in ieder geval nog steeds uitzicht op palmboom. Hey, ben je nog blij? Het regent niet meer. Nee, het is nou godvergeten zo kut benauwd. En alle beestjes komen ook en dat is ook heel handig. Maar we hadden wel gelijk, de spullen worden niet vandaag. Nee, maar ja goed, dat wist wel. En Ali is onderweg. Ja, die was bij Senegambia. Nou moet ik zeggen dat als ik heel hard ren, dat ik daar zo ben. Ja. Maar met een Mercedes onder je kont duurt dat echt. Ja. Want we waren hier rond 12 uur. Ja, zoiets. Iets voor 12. Nee, na 12. Oh, iets na 12, ja. Sorry. En inmiddels is het, hoe laat is het? Het is bijna 4 uur. Bijna 4. Dat valt nog mee. Ja. Toch? Ik word wel echt flauw van die kutpalmbomen. Die heb ik nou wel gezien. We zitten wel weer buiten, dat is wel leuk. Ja. En zo leuk. En de bank waar Ali heen is, de bank, gaat om 4 uur dicht. Ja. Dus het kan nooit lang meer duren. Het kan hooguit nog een 20 minuten duren. En dan gaan we naar Gunjo. Ja. Alsnog. Ja. Maar ik hoop dat Gunjo weggespoeld is. En dat we niet meer heen hoeven. Ja, maar we moeten, want Lammy moet geld hebben. Ja, ik moet ook geld hebben. En die jongens moeten opdracht krijgen om te gaan beginnen, want anders dan worden we niks. Nee. Maar het is een vruchtbare dag. Een vruchtbare dag, een typisch Gambiaanse dag. Zorg dat je op tijd bent. En mijn Sudoku spelletje heb ik verloren. Dat is wel het meest spannend van vandaag, hè? Ja. Ja, dat is echt kut. Nou, we gaan nog even kijken hoe lang we nog moeten wachten. Maar het is elk moment nu. Ja, ja. Elk moment. Het kan. Dat kan ook niet. Ik dacht net al dat hij er was, maar dat was een andere Mercedes. Nee, maar hoop doet leven, hè? Ja. Je springt tegenwoordig bij iedere donkere Mercedes omhoog. Ja, maar ik bedenk me ineens, volgens mij is die helemaal niet donker. Volgens mij is die zilvergrijs. Dus ja. Ik heb helemaal de verkeerde auto in mijn hoofd. Maar blijf positief. Jouw is schat. Hè? Vind je het nog leuk? Ja. Met jou altijd. Lichtbuist. En driemaal raden wie er in Gunjur is. Toch nog. Heimelijk. Kijk, zo mooi. Mooi, hè? Een paar regenbuien. En alles is groen en de bloemen zijn er weer. Oh, God. Oh kijk, daar komen onze pups aan. Ja. Hondjes zijn er ook. Ja, die hondjes horen hier, maar die krijgen we wel. Die krijgen we wel. Hoezo? We hebben zelf hondjes. Nou. Terug. Was het waard, al het wachten? Ja, altijd. Ook al ben altijd. Ik een beetje, we zijn er maar niet kort. Zo, ga eens niet zo dicht in mijn fotocamera. Oh, nou, sorry hoor. Kom. Zeker, ook al ben ik daar maar even. Wat doe je nou? Kijk, is leuk voor het uitzicht. Maar goed, ja, we hebben langer gewacht. Ja, dat weet ik. Maar er zit schot in de zaken. Daarom. Ja hoor, 2 augustus gaat de plumber beginnen en dan zijn alle materialen daar en weet ik het wat en wordt het betegeld. Nou en als het goed is zijn wij dan hopelijk ook daar.
ik moet even opletten waar ik loop. Waar het is niet betegeld of zo hier, hè. Het is allemaal dicht gewoon zo. La la la. Dus we gaan nu lopen. Ja. Hebben we een borrel verdiend? Nou, als we ergens een goedkope borrel kunnen doen, dan doen we het. Oké, okay, nou we gaan het wel zien. We lopen eerst eens die kant op. Ja. Pas op. Zeg maar doegie. Doegie.